De echte filmleefhavers zie het van de morgen om 10 uur al binnen. Nou, we gaan 9 films, dus normaal 2 uur ongeveer. Dat is 18 uur in donker, denk ik. We komen helemaal uit Rotterdam om hier al, wat is het, hoeveel jaar? 20 jaar. 20 jaar naar de films te gaan kijken. Nou, het is een jaarlijkse traditie. Ik ben een hele grote filmliefhebber. En hier heb je de beste filmhuisfilms. Het thema van dit jaar is grenzeloos dichtbij. De focus ligt op films uit het noorden, van Viraar en van dichtbij. Nou, we hebben een heel groot programma uit groot Scandinavië, van IJsland tot aan de Baltische Staten. Dat is het noorden veraf. En het noorden dichtbij is de cinema van de lage landen. Dus films uit Nederland en België, maar heel erg inzoomt op Friesland en de eigen regio. Ja, je bent even helemaal eruit. Hele oren wereld, de hele dag eigenlijk. En naaie dingen natuurlijk. Dat is de oren wereld en juist. Oren culturen en vooral hoe mensen met elkaar omgingen. En dat vind ik vooral bij deze films altijd. Avslutar jag även detta med hemlängtan. Het Noordelijk Filmfestival loekt een protte leefhavers van liedse aparte films. Maar er ben ik bennenfilms en grote films voor een breed publiek programmeerd. Qua omvang kan het net volle grote worden. We houden festival in 4 dagen en we hebben 6 zalen die vol in bezet binnen, 4 dagen lang. Dus meer voorstellingen ken haast net en meer films ken ik haast net. Maar meer beziekers, dat zou natuurlijk wel mooi wezen. God schiep hemel en aarde in 7 dagen. En dat was een flink karwei. Maar een peulenschil vergeleken bij Maartens opdracht om binnen een week een vrouw te vinden. Het filmhuis Sliekefilm in het Fries Museum. En Stad Schouwburg de Harmonie binnen onder mei 9 de locaties van het Noordelijk Filmfestival. Hey Jen.